Je kan naar een bouwmarkt gaan, pot verven keepie en dat op een doek smaren en dan heb je een mooi kunstwerk voor boven de bank. Nee, zei kunstschilder Gjalt Walstra. Dat is geen kunstwerk, dat is een schilderen doek of een schilderen paneel, maar geen kunstwerk. Wat is het verschil? Hij maakt ik grote gekleurde schilderijen. Maar als de tijd in de aandacht neemt om er eens even goed naar te zien, dan is juist dat er veel meer op te beleven valt. En misschien komt er hier een vrouw waar er nooit west is. Als iemand in staat is om alles achter zich te laten, dus alles wat hij weet, denkt te weten van schilderkunst of zo, of wat hij gelezen heeft en zegt, nou dan ga ik er blanco naar kijken, die kan zo binnenstappen in zo'n schilderij. Alleen je moet wel je leegmaken, je open opstellen. Gjalt Walstra is binnen in Ljouwert, studeerde aan de Rietveld Academie en kwam 9 jaar lang waarom in Friesland. Hij werkt en werkt nu op een oud plaats in Waastersweeg. Zijn werk beschreeuwt er als oors als oors, want die schilderijen hebben geen compositie. Eén groot vlak waarop de verve laagje voor laagje opbracht wordt. Oont het perfect is, hij het goed vindt. De manier waarop hij met de kwast de verf op het doek smaakt is zijn handschrift, de kwaststreek. In eerste instantie is het gewoon een rood schilderij. Maar dat rood is dus zo opgebouwd dat er allerlei kleuren in verweven zitten. En door de natuurlijke licht wat erin valt, hier, gaan die kleuren bewegen eigenlijk. Het schilderij is een feit, dat is er. Dit is er. En de functie is dat in de verreweg de meeste gevallen het schilderij een drager is van een voorstelling of een compositie. Dus op het moment dat je dat weghaalt, dan krijg je een probleem. Wat is het dan wel? Dus kun je ook niet meer in een schilderij, bij wijze van spreken, hier nog een rand overlaten, want dan krijg je een compositie. Want dan krijg je spanning in een compositie, hoe minimaal het ook is. Maar dan wordt hij toch weer drager. En dat wilde ik dus niet. Ik wilde dus verder. En verder van, hoe kun je nou verder? Dus op een gegeven moment kom je dan op het volgende. Dat is dat je op de essentie van het schilderen komt. Namelijk de pigmenten, de verf, dat is die substantie. De manier hoe je het aanbrengt. En de werking van het licht daarop. Die 4 eenheden maken dan dat je daarmee werkt. Kijk, je kunt ook naar de verfboer, komt er een pot rode verf en dan scheelt dat doek rood. En dan zeg je, dan ben ik klaar. Maar dan gaat het schilderij niet leven. De kleur die erop zit, daar zit ik dan vaak heel geconcentreerd naar te kijken. Dat kan echt wel uren duren. Tot op een gegeven moment ik zie van wat het zou moeten zijn. Wat voor kleur of tint of wat er moet gebeuren. Dat geeft hij dan prijs. En dat is ook nog met die schilderijen. Dus dat als je ze geschilderd hebt, dan zit ik uren te kijken hoe die verf opdroogt. Want tijdens het drogen verandert de kleur. Wat je nu ziet, daar zit alles in. Maar de toeschouwer gaat het verhaal vertellen. Die kijkt ernaar en die ziet dat het schilderij, als je er geconcentreerd naar kijkt, dat het voortdurend verandert. Ook dat de vlakken veranderen, je brandpunten in je ogen veranderen. En de werking van het schilderij in je omgeving. En dat gaat je eigen verhaal opleveren. En op het moment dat het iemand boeit, dan is hij over een grens gestapt. Van het loslaten van herkennen van dingen. Het werk van Gjalt Walstra is op dit stuit te zien bij EM Galerie in Drachten.
alles wat je wil van een schilderij zit erin. Alleen, het is niet direct herkenbaar. Daar moet je voor inspannen. Dus het is wel zo dat het werk van mij van de toeschouwer enige inspanning vraagt. Maar kijk, het heeft te maken met of je bereid bent om jezelf verder te ontwikkelen. Dat is hetzelfde als een boek lezen. Je kunt Donald Duck gaan lezen, maar je kunt ook daarnaast een ander boek gaan lezen wat meer inspanning en soms begrijp je er helemaal niks van. Dan denk je, maar ik wil het toch lezen, want die man heeft het geschreven en dan, die zal er wel ook wel een bedoeling mee hebben. En dan kan het, en dan, ja, dat zijn soms lezen moeilijke boeken, maar dan denk je, ja, god, ik wil weten wat dat is. En dat is die uitdaging. Dus kunst is voor mij in eerste plaats een uitdaging om jezelf verder te ontwikkelen. En niet te bevestigen wat je eigenlijk al weet.